Hallo kijkers van IMT, ik ben Mark en ik ben hier vandaag weer met Rollercoaster Tycoon 2 met Ido. Geachte dames en heren, onze nieuwe attractie is vanaf nu geopend! Dan moet je wel op open zetten. Is die ook? Nu wel, ja. Soms heeft mijn internetverbinding een delay. Van plus minus 3 jaar. Wat gaan we doen? Wat is het plan? Plan van aanpak. Oh, wat denk ik? Het plan van aanpak is als volgt. We gaan er eerst heen schrijven. Nou, als jij begint met schrijven, dan ga ik er gelijk een nieuwe achtbaan bouwen. Want we hebben natuurlijk toch bij de 4000 euro. Nou, niet voor lang. Zo, het is een advertentie afgelopen. Dan kan ik beter even wachten. Precies. Wegen de kruidnootjes, zeker. Ja, oké. Okay. Alle heilige kruidnootjes nog aan toe, zeg. Dat klopt ook goed. Ik heb eigenlijk ook al lang niet meer een boxachtbaan gebouwd. Bij mij mag je, maar die zijn wel gevaarlijk. Die moet je niet te hard laten gaan. Ja, oké. Dan vliegen ze eruit. Maar bouw maar. Oké. Okay. We bouwen maar iets richting dat pleintje toe. Pleintje? Zie je serieus geen plein? Welk plein? Waar heb je dan voor? Ik sta er niet. Oh my god. Er een gedeelte afgesloten is, er zit een plein. Nou, dat... Oké. Okay. Dat grijze vlak. Nou, dat is niet echt een... ja. Zoiets noemen ze een plein. Ja, ik maak hem daar wel ergens in de buurt. Zoiets? Even zien, een lange perronnetje. Een lange slurf? Nee, dat zeg ik niet. Maar die nieuwe echtman doet het toch goed? Ja. Verbaast me nogal een beetje. Waarom? Nee, maar een grapje, joh. Oké, hoe hoog ben jij die staal? 19,5. Oh. Doe hem niet al te hoog, maar die bobsleemark. Dat vinden mensen juist te eng. Maar een bobslee heb je heel vaak geen beugels. Ja, oké. En laat hem echt niet van te hoog naar beneden donderen. En je moet heel goed met schuine bochten om kunnen gaan. En te zacht door een schuine bocht laat ook een crash. Maar te hard ook. Ik weet niet of de physics in deze game zo zijn gebouwd om de bobslee van de baan af te halen, maar... Ja, dat is er. Het werkt heel simpel. Er zit gewoon een if-statement. Gaat hij halen dan dit? Vliegt eruit. Gaat hij zachter dan dit? Vliegt eruit. Oké. Maar mensen zijn niet echt lang te wachten voor die achtbaan. Nee, dat ook wel niet echt. Komt natuurlijk ook er gewoon 3 karretjes op zitten. Ja.
Ik heb die ketting ook extra snel gezet namelijk. Ah. Maar die andere achtbaan van ja, die loopt al niet zo goed meer. Okay. Maar die andere achtbaan van mij nog steeds goed lopen. Over welke heb je het? Over die blauwe. Die loopt al een stuk minder goed. Oh, ik vind hem wel goed lopen hoor. Een stuk minder goed dan die andere twee. Ach ja. Kijk onze parkwaardering, jongen. Wauw. Ding. Maak jij er nu een einde aan? Ja. Dat is really great. Nou ja, ik weet dan niet of hij deze helling gaat halen. Dan zeker voor veilig de ketting erop. What the fuck ben jij nou? We hadden er nog een toren. Maar we hadden er al een. Heb je gezien hoe druk het daar is? Gast, ik wil mensen wat meer verspreid hebben. Ja, oké. Oké. Nu maar eens even testen hoe goed hij doet. Kettingheuvel nog wel iets harder. Als het weer een beam is, hè, dan krijg ik weer een appeltaart. Nee. Dat heb ik niet afgesproken. Nou, bij nu. Bij deze is het afgesproken, Mark. Nee. Als je slim bent, zijn we nu meteen nog stop, Mark. Want als je daar iets tegen elkaar aankomt, dan heb je ook een explosie. Hmm. Hebben we trouwens al een reusrad? Nee. Ja. We verdienen echt te veel geld. Ja, nu wel weer. Ik wil de mensen wat meer verdeeld hebben over het park. Nee, het gaat regenen bij mij. Bij mij niet. Bij mij schijnt nog steeds de zon. En 23 graden. Oké, ik denk dat ik de kettingheuvel daar op het einde wel even weg kan halen. Nou, niet per se die, maar... Dat is ook een beetje een probleem. Zo. Nog een keer testen. Wow! Wacht, maar één trein. Nee. Oh. Kun je het serieus... Kan er maar één treintje op zo'n fucking grote... Hè? Ik denk dat het perron te lang is. Houston, we have a problem. Houston, you got a problem. Wat is het probleem? Nou, oké, ja, nu dat ik het weer even heb aangepast, kan er waarschijnlijk wel weer twee treinen op. Ja, nu kunnen er weer twee treinen op. Maar ja, dat is heel weinig. Die treintjes die zijn niet zo lang. Er kunnen maar 6 personen in. Dus
Zullen we dan ook zo'n minimale wachtwoord of zo? I don't know. Ik heb er nu al 3. Ah, jeuk omhoog. Ik heb er nu al 5. Oké, 5 zijn er nog genoeg. Nou, ik kan er ook wel 6 regelen. Ja, 6. Kijk eens. Nou, we hebben in ieder geval 7000, hè? Wat? We hebben weer 7000. Nou, bij mij 14.000, maar dat zal wel niet goed zijn. Nope. Ik heb een idee. En dat idee is? Hij haalt alles nu met gemak? Denk het, ja. Ja. We gaan even slopen. Big oef. Because I have no idea why. What the fuck? Nee, oké. Ik vind het prima. Kijk eens. 11. Zo. Oké, ik vind het prima. Ik ga een pad aanleggen. 11 keer 6, dat is 66 personen kunnen er maximaal hierin. Wat ik nu echt denken, what the fuck? Ja. Moet ik echt alles één voor één rijden? Ja, precies. Tijd om ervoor te zorgen dat alles achter elkaar door blijft rijden. Ah, dat zijn kopschmerzen. Wel een succesvolle afbaan. Dan vind ik het wel heel vaag overal van die brokken hebben en ja. Maar ja. Maar bobslees zijn ook heel vaag. Als het goed is, dan nog afstellen. Een beetje snel achter elkaar doorgaat. Maar het gaat niet sneller. Nou, openen die app. En eens kijken hoe goed het doet. Was dat nou een scheet? Ja. Oh my god. Ja, de eerste gaat erin. Godverdomme, die Mars had ik toch moeten laten liggen, want deze stinkt buitenaards hard.
soms vraag ik me af wat ik met die hummel moet. Echt waar, dat is normaal. Maar misschien toch de Milky Way. The first two people joined the ride. En dan blijft er gewoon bij. Ja. Plezierwaarde 2,53. Ik vind het helemaal mooi. Helemaal mooi. Nou. Holy fuck, Ido. Al die geen toegang bordjes, jongen. What the fuck. Geen toegang. Nou. Even wachten nog, tot ze verder mogen. Ja. Nou, ik vind het in ieder geval wel een heel goed einde. Dus, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Geef een like en abonneer. Wacht. Als je nu nog de video kijkt, laat even in de reacties achter. Appelflap. Ja, dat kan ook. Nee, maar in ieder geval, geef deze video even een like. Abonneer even op ons kanaal. En dan zie ik je volgende keer weer. Later. Tjus.